Hoi. En zou iedereen niet gooien waarom? Hoi. Meer een tijd wel. Want ze zijn er ook gewoon welkom. Die zijn niet echt nooit wat, maar die zeggen altijd hoi. Dus, terugzetter, hè. Dan kom je het fiesta bij. Hoi. Hoi. Dat bosje. Hoi. Dan wil je mij even op een film? Ja, dat vind je wel mooi, hè? Nou, stap maar even. Kom maar even langs. Nee, je mag niet squallen, joh. Oh, wat is een spel? Ja, weet je, anders komen we te laat. Maar jou kent zelf de band dus? Ja, weet je, ik kom hier alle dagen daar, hè, niet squallen. Oh, dan wacht Dan even. kom je zo weer waarom. Dan Ja. kom je op een film. Je kent deze man wel? Ja hoor, beetje. Ja, hè? En vertel eens wat over hem dan. Nou, hij zit hier altijd wat hij verveelt zich. Ja. En, dan zwaait staat er er altijd wel mooi. alle meisjes daar. Ja, heel. Maar dan zit die been nog even opkappen. En ik naar huis. Aha. Dus dat vinden we heel leuk. Ja? Ja, Is het wel een leuke man? ja vind ik wel. Hoi. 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 De boer. Hoi. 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 En zou iedereen niet gooien waarom? Meer een tijd wel. Ja, dat zijn nog een of twee, die zeggen niks. Als je bent wat eigenwijs. Ik ben al een keer hetzelfde, hè. Maar net ze dan nog een keer weer voorbij komen, zit je dan wel... Dan zeg je ja, wees. Ja? Straks zeggen ze wel een keer hoi. Want ze zijn er ook gewoon welkom. Die zijn niet echt nooit wat, maar die zeggen altijd hoi. Dus, terugzetter, hè. Dan kom je het fiesta bij. Dat is ja. Wat vind je hier nou leuk om? Nou, je riet de hele dag riet het een beetje terug. Als die in een hoofd zegt, er komt niks voorbij. Dan was naar de televisie en op de radio. Hoi, En hoe lang doe je dit al? Bulgaren. Jaren? Ja, ik kon maar zeggen, geen werk meer met mij. Ik kreeg nooit geen werk meer, hè. Ik ben 62 zo wat. Dus ik kreeg geen werk meer. En de vrouw? Nee, ik ben nooit getrouwd meer. Hoe is dat net? Nee, waarom wel? Hé? Ah, dat weet ik net. Nee, daarom. Ik kan nooit aanletten wat ik wil. Ach ja, maar die man moet er daar toch omhangen. Dat net. Hij is alleen nog, dus En jullie komen dan ik wel even van een praatje? nou ja, meestal kom ik krijg meer man even praten. Dan gaan we het even door het hut vissen en zo. Ja, Hoi. dan is hij ook echt gebeurd mij, maar nou. Wat ik van Cornelis vind? Nou, het is weer een beste man. Ja, ja. Ja. Dat je meer kweeën. Of nee? Nee. Hij brengt wel wat zweer. Er ben ik wel mensen die er wel hinder een pest of nou, hè, maar de hele dagen maak je groeten. Dus het is wel van, als je het zien keer daar is de helft komen van, hè, hoi. Maar verder nee, hij had geen kweeën zijn, absoluut niet. Nee, nee. Maar mensen die het 10 keer voorbij fietsen, maar inderdaad ik 10 keer hooi zeggen Maar natuurlijk. het hoeft natuurlijk net. Maar ja, Hij zou het wel gooien. hij zei het wel mooi, absoluut. Ja, ja, ja. Ben je een mooi klim mooi in het dorp. Weet ik net. Weet ik net. Elk dorp had wel een eentje die er wat uitspringt. Toch? Ja. Hoi. Nee, dit is televisie. Wat beter. Dit is heer. En dan kom je maar echt op. Dat is alle dagen. En ben je wat ver van Cornelis? Ja, ja. Ja? Prima vent. Ja? Ja. Steekt hier alle dagen, hè? Meest net. Ja. Als het regent, dan neemt er een paraplu mee. Ah, hij ligt wel eens wat, maar dat vinden we nou krijg mooi. Ja? Ja, heerlijk is dat. Maar elke keer maar hooi zeggen en alles, hè? Ja, maar- ja. Daar ontkomt ze net van. Hoi. Nee. Het is maar 3 letters, jongen. Maak het aan. Nou, wie gaan we verder? Kleine moeite, groot plezier. Jo. Hè? Hoi. Oké. Doe nog Je moet het maar weten. was net mij achterop zitten. Nee, nee, nee. Dan word je zitten doen.
Ja, ik wil net de 4 van 10 man. Nee, dat is het. Ja, doe maar druk. Doe maar zaken, moet in de gaten horen. Ja, dat ook ik, jongen. Als er nee is, komen we morgen Dan weg. komen we het maar even bij, Dan man. komen we morgen weg. Naar de hulde, hè. Ja, hoi. Ja, hoi. Dames en heren, we doen ze staan op de auto. Oh. Hoi. Hoi. Hoi.